In the endless reaches of the universe, Earth seems unique. It's a planet shaped and molded by life. A planet that 6 billion people call home today. But when it was born, some 4.5 billion years ago, Earth was a violent place. So hostile, it's hard to believe life could ever begin here. Covered in lava and smothered in noxious gases, Earth was a planet under siege. If you were human going back into time and trying to stand on the early Earth, it would be just like visiting a planet that was not your own. This was a hazardous world, no doubt about that. If you were located in the wrong place at the wrong moment, you were simply vaporized. It was a planet plagued by catastrophe. If you condense all of Earth's history to just 24 hours, then only minutes after it formed, the entire globe melted and reformed. Then, to make matters worse, another planet about the size of Mars slammed into Earth. A cataclysm that created our moon. But soon after these disastrous beginnings, the most radical transformation of all time hit the planet. The origin of life. So how did life begin? Well, over the years, people have come up with some pretty creative answers to this question. One of my favorites comes from a 17th century scientist who wrote down a recipe for creating life from scratch. Let's see. It says here, take a dirty garment, place it in a vessel. Next, add wheat. Then, according to the recipe, after fermenting for 21 days, mice will appear, fully formed. Of course, we all know that life doesn't form this way. But at some point in Earth's early years, life did emerge out of non-living ingredients. And for clues to the real recipe of life, we have to go back some 4 billion years to a time when Earth was nothing like the planet we know today. When we think of early Earth, we must recognize it was not a Garden of Eden. There were no clear blue oceans. There was no clear water. There were no plants. There was no life at all. The young sun was weaker than it is today, and its light barely penetrated the atmosphere of carbon dioxide, spiked with the pungent fumes of hydrogen sulfide. Since the atmosphere was thicker and dominated by CO2, the Earth had a reddish tinge to it. It didn't have the familiar blue sky. The oceans would have had an olive green color rather than our familiar blue color. For about the first 600 million years, comets and asteroids pounded our planet. A time known as the heavy bombardment. These interplanetary missiles measured up to 300 miles across. Their impacts vaporized Earth's oceans and melted its crust. With its extreme temperatures and toxic rain, seemingly nothing could survive here. But we now think that in this hellish environment, life first took hold. Yeah!
Welkom bij de 20.5 Biocast. Je hebt net gezien een verhaal over het ontstaan van leven op aarde. En wij gaan er nog een keer naar kijken. En naar biodiversiteit. En het is in de podcast die heet Komen en Gaan. Dit is zo'n plaats waar we denken dat leven ontstaan is. Daar was methaan. Daar was koolstofdioxide in grote hoeveelheden. Daar was waterstofsulfide en ammoniak. Dit is Stanley Miller die een idee had dat in die omstandigheden organische moleculen wel eens ontstaan zouden kunnen zijn. En hij heeft een experiment bedacht. Dat is dit experiment. Hij had een aantal elektroden waarmee hij vonken kon laten overslaan in die bol. En dat moest de bliksem verbeelden. Een condensor die met koelwater gekoeld werd. En daar kwam dan water terecht. En daarin vond hij organische stoffen. Dit was een warmtebron waarmee hij die bol verwarmde. Dat moest de oceaan voorstellen. En daar had hij een monsterpunt. En hij vond inderdaad organische moleculen. Die ontstaan waren in die omstandigheden. Zoals we denken dat de vroege aarde die tegenkwam. Andere mensen denken dat leven op aarde is ontstaan bij zogenaamde black smokers. Vulkanen eigenlijk in de bodem van de diepzee. Grote warmte, maar ook moleculen die de energiehuis vesten. Dit is een illustratie van wat een protobiont zou kunnen zijn. Een vroege vorm van leven. Wanneer je fosfolipide moleculen hebt, dan zullen die zich verenigen in een bolvorm. Zelfs zo dat als die kapot gemaakt wordt, dat die zich weer probeert te herstellen. Als in zo'n blaasje nou een molecuul van DNA, maar waarschijnlijk RNA zou bevinden, die zichzelf kon kopiëren, dan was dat de omstandigheid waarin het eerste leven zou kunnen ontstaan. Andere mensen denken dat het leven via meteorieten op aarde is gekomen. Een theorie die panspermia heet. Je ziet hier de ontwikkeling van een prokaryoot naar een eukaryoot. Links de prokaryoot. Instulpingen van het plasmamembraan kan de bron zijn van het kernmembraan. Verdere plooien die het endoplasmatisch reticulum vormen. En dan iets heel anders. Een bacterie die in zo'n eukaryoot terechtkomt. En zo'n eukaryoot zal proberen om die bacterie af te breken. Maar soms lukt dat niet. En ook maakt de bacterie de gastheer niet kapot. En het gaat zelfs zo dat ze van elkaar gaan profiteren. Symbiose dus. En verderop gebeurt dat ook met een chloroplast. De endosymbiose theorie. Het ontstaan van de eukaryoten. Ja. Dus hier komt het mitochondrion en hier komt de chloroplast. En die leven gezellig met elkaar verder. Cyanobacteriën, die verstaan de kunst om autotroof te zijn. Zonlicht kunnen ze omzetten in chemische energie. En daarbij komt zuurstof vrij. En dat zorgt ervoor dat er op aarde een zuurstofrevolutie plaatsvindt. Er komt zoveel zuurstof, er bouwt zoveel zuurstof op, dat er een ozonlaag ontstaat bovenin de atmosfeer. En dat zorgt er weer voor dat er veel minder zonlicht op aarde kan vallen. En dat er veel minder zonlicht valt wat schadelijk is. De zuurstofrevolutie. En ik mag jullie allemaal feliciteren, want jullie behoren tot de 1% van de soorten die nog bestaat. De kans om dood te zijn is veel groter dan de kans om in leven te zijn. 99% van alle soorten is inmiddels weer uitgestorven. Maar het uitsterven gaat de laatste tijd wel veel sneller. De biodiversiteit neemt af. En de biodiversiteit kun je afmeten uit de soorten die er zijn, uit de levensgemeenschappen die je tegenkomt, of uit de biomoleculen, of uit de genen die je vindt. Op alle vlakken neemt die biodiversiteit op dit moment af. En behoorlijk snel.
Want als je kijkt naar deze grafiek, dan zie je dat vanaf 1900 de mate van uitsterven heel snel toeneemt. Dierentuinen proberen die tegen te gaan met fokprogramma's. Maar zoals je ziet is dat niet zo heel makkelijk. Hier zie je een overzicht van een 47.000 soorten. 40% daarvan is veilig. Daar is een gedeelte van bescherming afhankelijk. Is een gedeelte is gevoelig, is kwetsbaar of bedreigd. Het rode gedeelte, de rode lijst, zijn met uitsterven bedreigd. Een gedeelte is nog uitgestorven in het wild. Die vind je dus alleen nog maar in dierentuinen. En een 2% daarvan is al uitgestorven. Dat daar de mens een grote invloed op heeft, is aangetoond met het Victoriameer. Thijs Goldschmidt, een Nederlandse bioloog, heeft daar in dat Victoriameer onderzoek gedaan naar de cycliden die daar voorkomen. Je ziet daar in het midden van het plaatje het Victoriameer. In de 50e jaren was er iemand die dacht een briljant idee te hebben. En die nam een emmertje met nijlbaarzen en die gooide die leeg in het Victoriameer. En de gedachte daarvan was dat die nijlbaarzen zich voort zouden planten en dat die commercieel bevist konden worden. Dat klopte wel redelijk, maar van alle duizenden cycliden-soorten die daarvoor kwamen in dat Victoriameer, is heel weinig meer over na een poos, want die werden allemaal gepredeerd door die nijlbaarzen. Thijs Goldschmidt kon aantonen dat het herstel toch ook weer plaatsvond, wat het dan weer wat minder negatief maakt. Maar je ziet wat de invloed kan zijn van één iemand die een emmertje nijlbaarzen daar in het Victoriameer gooit. Dit is een overzicht van de Nederlandse situatie van de weidevogels. En je ziet dat vrijwel alle soorten onder het niveau zijn van 1994 toen de metingen begonnen. En de mens met de akkerbouwmethode heeft daar natuurlijk een heel belangrijke invloed op. Dit is een plaatje van oude koeienrassen. Heel veel verschillende rassen kon je vinden. Andere vond je in Brabant dan in Drenthe. En tegenwoordig zie je eigenlijk maar één ras. Holstein Friesian koeien. Worden over de hele wereld geëxporteerd. Nederland is daar heel belangrijk in bij het fokken. Maar het zorgt er wel voor dat de diversiteit, de gene pool van de koeien, veel minder wordt. En dat niet alleen met het ene ras. Maar als er een stier is die, waarvan te denken dat hij goed vererft, wordt er met KI zijn genen doorgegeven aan duizenden nakomelingen. En dat zorgt ervoor dat die gene pool ook wel veel kleiner wordt. Er zijn ook wel ideeën om daar wat aan te doen. Zoals hier in Noorwegen. Hier is een gigantische zadenbank. In de permafrost liggen zaden opgeslagen van soorten die uitsterven, niet meer gebruikt worden. En die kunnen dan nog weer gebruikt worden als die genen van die gene pool nodig zijn. Dit was hem, de laatste biocast van hoofdstuk 20. Veel succes met studeren en tot de volgende keer.